SNF Magazine, moet je zien. Het Staatsziekenfonds is er voor ons. Goedendag, dit is SZF Magazine, het programma van de afdeling PR-voorlichting van het Staatsziekenfonds. Ik hoop dat u het goed maakt. Ik begin dan gelijk om nogmaals uw begrip te vragen ervoor dat deze dagen het een beetje lastig is om het SZF-kantoor te bereiken. Het is niet de hele dag, maar op bepaalde momenten dan krijgt de beller nog het antwoordapparaat, nog de telefoniste die er wel is. Sommige cliënten hebben er nauwelijks last van. Als je ze vraagt, zeggen ze dat ze gelijk verbinding hebben gehad, maar bij anderen lukt het niet. En dat is natuurlijk niet zo prettig. Zoals ik de vorige week vertelde, is door een onderbreking in de stroomvoorziening een defect opgetreden in de telefooncentrale. Het nieuwe onderdeel wordt deze week geleverd en geplaatst. En we hopen dan dat het probleem tot het verleden gaat behoren. Nogmaals onze verontschuldigingen daarvoor. Als u internetverbinding hebt, kunt u wel onze website raadplegen voor informatie over onze verzekering, de stukken die u nodig hebt bij het verlengen van uw kaart en nog veel meer. Ik denk dat het ook goed is dat ik u de adressen van al onze kantoren doorgeef. Op dit moment is het dus handiger om de rechtstreekse nummers te gebruiken in plaats van de binnenlijnen. Nou, het hoofdkantoor is nog altijd aan de Frederik Derbystraat 107 tot 111 en het telefoonnummer is 477-101. De SZF-apotheek is ook in dit gebouw gevestigd. Rechtstreeks is de apotheek te bereiken op 521-022 en het toestelnummer is 240. De bijkantoren rechtstreeks of via de binnenlijn te bereiken. Nikeri aan de RP Barosstraat 41, het telefoonnummer 0232-180. Via de centrale, toestel 434. De hulpapotheek is te bereiken op 0212-510. Het filiaal Saramacca aan de Sidodadiweg 144, de Groningen, het telefoonnummer 0327-520. Via de centrale 433. De hulpapotheek is te bereiken op 327-015. Voor filiaal Mongo aan de Roosevelt-laan 13 moet u bellen naar 0341-702 of via de centrale 432. Kommerwijnen aan de Oost-West-verbinding BR16, dat is de Meerzorg. Telefoon 355, natuurlijk met een 0 ervoor als u vanuit een ander district belt. 0355-073. Of via de centrale het toestelnummer 201. Lelydorp, via Lobbylaan 13 in het ISCL gebouw, telefoon 0367-587 of het toestelnummer 431. Brokopondo is voorlopig gesloten, ik kom straks hierop terug. En dan gaan we naar Apura aan de F. Nathaniel Jamesweg, telefoon 680-3015. Ik zei het net al, van Brokopondo, even wat doorgeven. Voorlopig is dit kantoor gesloten. Hetzelfde systeem zal worden gehanteerd als wat voor coronie geldt. Om de zoveel weken, dan gaat er een medewerker naar die plek om verzekerden en anderen van dienst te zijn. Dat zal voorlopig dus ook zo zijn met Brokopondo. Houdt u daar alstublieft rekening mee. En dan Para met hulpapotheek aan de Kennedyweg 138, telefoon 0352-012 of via de centrale 429. De hulpapotheek Quatta aan de Quattaweg 609A, telefoon 437-350
en de hulpapotheek Coroni aan de Gusje Oststraat. Ja, het heeft geen nummer, maar het telefoonnummer is 235-304. De SZF Poli tandheelkunde, toestel nummer 233. En de wachtkamer, dus via de centrale, toestel nummer 416. Als u ons wilt e-mailen, kan dat op stgszf@sr.net. De website, het adres is www.staatsziekenfonds.sr of www.szf.sr. Er kwam een vraag binnen over knieprothese via het contactformulier van onze website. U weet dat die mogelijkheid er is. Als u iets wil vragen, dan kunt u dat formulier gebruiken. En ik behandel deze vraag omdat anderen daar ook wat aan hebben. Is er een leeftijdsbeperking voor een bij u verzekerde wiens knie vervangen moet worden door een prothese om voor vergoeding in aanmerking te komen? Daar zal ik eerst iets vertellen over Armoelof. Dat is de afbouwregeling, medische uitzendingen. En de LOV staat voor lokale opbouwvoorzieningen. De uitzendingen worden al geruime tijd afgebouwd. En meer personen kunnen in Suriname worden geholpen via het radiotherapeutisch centrum. Dat staat op het terrein van het Academisch Ziekenhuis Paramaribo. Armoelof is een overheidsregeling. Elke ingezetene van Suriname, ik herhaal en ik benadruk, elke ingezetene van Suriname, dus niet alleen SZF-verzekerde, maar elke ingezetene kan na goedkeuring van de geneeskundige commissie van het ministerie van Volksgezondheid voor behandeling worden gezonden naar het buitenland. De Stichting Staatsziekenfonds is belast met de organisatie van deze uitzendingen. Ook ten laste van de Armoelof komen kinderchirurgische missies Suriname-Nederland. Deze kindertjes worden in Suriname geholpen. En ook nog 75% van de aanschafkosten voor heup- en knieprothese. Wel na goedkeuring van de geneeskundige commissie van het ministerie van Volksgezondheid. Daarmee heb ik het antwoord gegeven. Het gaat in dit geval om een knieprothese. Hier ziet u twee plaatjes. Links het voorbeeld van een knieprothese en rechts zo wordt de prothese vastgezet in het boven- en onderbeen. Dan weet u ongeveer waar het om gaat. Nou, voor de knieprothese is de leeftijdsgrens 75 jaar. En er is dus, zoals ik eerder zei, een tegemoetkoming van 75% van de aanschafkosten. Er hoort eerst een aanvraag gedaan te worden door de arts, kan zijn huisarts of behandelend specialist, middels een memo. En met deze memo haalt u een aanvraagformulier bij de medische dienst. Vervolgens vult de behandelend arts dit formulier in en het wordt gebracht naar de geneeskundige commissie van Volksgezondheid aan de Henk Aronstraat. Na goedkeuring meldt u zich aan bij de medische dienst van het SZF voor verdere afhandeling van uw aanvraag. Met uw offerte moet u komen. Die is dan door de specialist afgegeven. Want er zijn protheses in soorten en de prijs hangt af van welk soort prothese het is. Bij knieprothese zijn er verschillende en ook bij heupprothese. De medische dienst is te bereiken op 477-101, toestel 294, of rechtstreeks op 478-915. Ik ga toch even naar het andere, de mensen die worden uitgezonden. Wat ik net heb behandeld is speciaal voor knie- en heupprothese. Maar voor de mensen die naar het buitenland gaan, geef ik toch door wat voor rekening komt van de overheid. De volledige medische behandeling voor wat betreft de aandoening,
Die is goedgekeurd door de geneeskundige commissie. En het verblijf in Bogota. Tegenwoordig gaan de mensen in Colombia. Het kan ook zijn in Nederland of in Cuba. En voor rekening van de patiënt is het ticket. Ook nog luchthavenbelasting Curaçao, Bogota. En verblijfkosten op Curaçao als er sprake is van overnachting tijdens de doorreis. En ook nog handgeld. Dat is dus voor de mensen die naar het buitenland te worden gezonden. Nu ik het toch hier over heb. Ik zei al dat door het opzetten van het radiotherapeutisch centrum meer mensen hier geholpen worden. En dan op het vlak van bestraling. Maar op andere gebieden moeten patiënten nog naar het buitenland. Weliswaar minder dan voorheen. Gelukkig zijn de financiën er via de Armoelofpot. En deze week zijn een paar patiënten vertrokken naar Bogota, Colombia. En we wensen hen natuurlijk een vruchtbare behandeling, rust, veel liefde, geloof en optimisme. We hopen dat zij en ook de overige patiënten die reeds daar vertoeven, na verloop van tijd gezond en wel terugkeren naar hun familie in Sweety, Sernang. Vrijwillig verzekerden, een reminder voor de betalingsverplichtingen, donderdag 29 en vrijdag 30 mei volgende week, kunt u van 7:30 tot 17:00 uw premie voldoen in plaats van 7:30 tot 14:00. Op de betaalposten, de Latour, het gebouw van Apotheek Lichon aan de Latourweg 17, en de Quatta in het gebouw van de SZF Hulpapotheek, tegenover de Landbouwbank, kunt u vanaf maandag aanstaande 26 mei tot en met vrijdag 30 mei van 7:30 tot 15:00 terecht. Maar dan alleen met uw stortingsbewijs van de bank. U kunt dan uw SZF-kaart ophalen of ook met de pinpas betalen. Er is geen betaling mogelijk met contant geld. De premiebedragen wil ik u toch nog even doorgeven. Ik zei de vorige week, sinds december 2011 zijn ze niet gewijzigd. We weten niet wat het later in het jaar wordt, maar voorlopig zijn ze als volgt. Het gaat dus om leeftijden en er zijn ook nog toeslagen. Afhankelijk van uw gezondheidstoestand komt er een toeslag. Diabetes, hoge bloeddruk, noem maar op. Maar ik noem dus de basisbedragen. 0 tot en met 10 jaar 44 SRD, 11 tot en met 15 jaar 56 SRD, voor de categorie 16 tot en met 20 jaar 62 SRD, degene in de leeftijdsklasse 21 tot en met 25 jaar betalen 69 SRD en die van 26 tot en met 30 jaar 76 SRD. De groep 31 tot en met 35 jaar, voor hun is de basispremie 90 SRD per maand. 36 tot en met 40 jaar 101 SRD. 41 tot en met 45 jaar 120 SRD. 46 tot en met 50 jaar 138 SRD. 51 tot en met 55 jaar 152 Surinaamse dollar. 56 tot en met 60 jaar 159 SRD, 61 tot en met 99 jaar, dat is de laatste betalende categorie, 167 SRD per maand, de basispremie. En verzekerden die in het traject van hun verzekering 100 worden, die betalen niet meer. Dat was dus de premietabel. Dan de PAHO-kalender, waarop internationale dagen om extra aandacht te vragen. Donderdag 22 mei, jongstleden, was de internationale dag voor de biodiversiteit. Het is ingesteld door de Verenigde Naties om begrip en bewustzijn rond biodiversiteit te vergroten. Nou, wat is dat?
Het is een verzamelnaam voor de grote verscheidenheid aan micro-organismen, aan dieren en plantensoorten. De mens speelt een grote rol daarin. Willen we gezond voedsel, frisse lucht, schoon water en van alles en nog wat om ons in leven te houden, dan moeten we de biodiversiteit beschermen en in stand houden. Want we zijn ervan afhankelijk. Zonder biodiversiteit is ons leven nauwelijks voor te stellen. Het thema van dit jaar, of voor dit jaar 2014, is biodiversiteit op de eilanden. Meestal is het een andere soort, zijn er andere soorten planten, andere soorten dieren. En daar wordt dit jaar dus aandacht voor gevraagd. Het gezondheidskompas van de afdeling voorlichting van het ministerie van Volksgezondheid. Roken. Een belangrijke oorzaak van longkanker. Een van de belangrijkste oorzaken van kanker is roken. Roken veroorzaakt kanker, voornamelijk longkanker. Hoe groot het risico op kanker is, is afhankelijk van hoe jong je ermee begon en hoeveel je rookte. Van alle mensen met longkanker is ongeveer 90% van de gevallen direct terug te voeren op het roken. Ook is bekend dat 1 op 7 rokers vroegtijdig overlijdt door longkanker. Genoeg redenen dus om te stoppen met roken. Ik denk dat dit vooral te maken heeft met World No Tobacco Day, oftewel Wereld Anti-Tabaksdag, op 31 mei aanstaande. De volgende week zullen we daaraan aandacht besteden middels een interview met Dr. Anders Nanda, hij is psychiater, en mevrouw Braam in verband met de opening van een verslavingskliniek van het Psychiatrisch Centrum Suriname. Maar nu al vraagt het personeel van de afdeling voorlichting van Volksgezondheid uw aandacht daarvoor middels het gezondheidskompas. En nu naar de wachtdienstregeling voor het weekend. Zaterdag 24 mei 6 uur 's morgens tot maandag 26 mei 6 uur 's morgens. Paramaribo Wanica, Dr. I. Jaart. Kliniek, Fredwell Kerkstraat 10, telefoon 459-292. Woning, telefoon 857-1507. Dr. S. Ramlakan, kliniek, Tweede Rijweg 39, telefoon 430-503. Woning, telefoon 859-1236. Dr. M. Pawirobiyoto, Kliniek RGD Polypont buiten, telefoon 487-444. Woning, telefoon 854-0883. En Joshua Medical Center aan de Van Roosmalenstraat 31, telefoon 420-279. In Ikeri zijn dokter K. Matai en dokter R. Karaya in de wacht. Dokter Matai is te bereiken bij zijn kliniek en woning, Grederweg 38. Telefoon 231-553. En dokter Karaya, de kliniek is de RGD Poly Paradise. Telefoon 236-015. Woning, telefoon 866-1225. In Saramaka, dokter Pera Moutaar, kliniek Poly Tijgerkreek. Telefoon 375-144. Woning, telefoon 878-7977. In Kommerwijnen dokter R. Mohan, kliniek RGD Polymeerzorg, telefoon 354-098. Woning, telefoon 880-9693. Woont u in Coroni of in Marowijnen, dan kunt u bij de desbetreffende RGD-artsen terecht als u medische hulp nodig heeft tijdens het weekend. De spreekuren zaterdag en zondag van 9 tot 10 uur 's morgens en van 5 tot 6 uur 's middags.
De wachtdoktoren zijn buiten de spreekuren alleen voor spoedgevallen beschikbaar. SZF-verzekerde, we herinneren u eraan dat u altijd uw geldige SZF-kaart en uw geldige legitimatiebewijs moet meenemen naar de wachtdokter. De apotheken in de wacht van zaterdag 24 tot en met vrijdag 30 mei. De apotheek van het Diaconessenhuis aan de Johan Bodegravenlaan, telefoon 497-665 of via het centrale nummer 427-288, toestelnummer 299 of 300. Deze apotheek is open van 7 uur 's morgens tot 10 uur 's avonds. Verder de apotheken van de RGD, de regionale gezondheidsdienst, 1 te Geiersvliet aan de Wongse Radiostraat 2, telefoon 454-917 en 1 te Lelydorp, telefoon 0366-125. Beide zijn open van 7 uur 's morgens tot 11 uur 's avonds. En last but not least, apotheek Oostan aan de Kwattaweg 200, telefoon 440-420, 440-363 of 442-535. Open van 7 uur 's morgens tot 12 uur 's avonds, ook op zon- en feestdagen. De volledige wachtdienstregeling kunt u vernemen via ons servicenummer 148. En ook via de dagbladen, de radio, televisie, onze website, Facebook en de applicaties Surifeeds en What to Wear To. Dit is een public service van het SZF. SZF Magazine wordt uitgezonden via de STVS vrijdagavond na het journaal van 19:30. De herhaling zondagmorgen om 22:30. Rasonic TV vrijdagavond om 18:30. En Garuda TV zaterdagavond om 7 uur. Weer heel wat informatie over SZF-zaken, over de premie, over heup- en knieprothese, armoelof, het gezondheidskompas, noem maar op. De volgende week zijn we er weer en ik zei het al, dan zullen we een interview hebben met twee medewerkers van het psychiatrisch centrum in verband met de opening van de verslavingskliniek. En het komt goed uit, want de volgende week, 31 mei, hebben we Wereld Niet Rokendag, Wereld Anti-Tabaksdag, World No Tobacco Day, zoals het wordt genoemd. Maar natuurlijk zijn er ook andere verslavingen en die komen wel aan bod. Dus blijft u kijken, blijf ons kritisch volgen en let goed op uzelf. Tot de volgende week. Goedendag. SZF Magazine, heb je gezien? Het staatsziekenfonds is er voor ons.